We zijn hier in de MES, in Naar de Vesting. En op dit moment is er een tentoonstelling over Beb Sturm van den Berg. En Beb Sturm van den Berg was een beeldhouwster. En zij zou dit jaar 100 jaar zijn geweest. Ze is in 2006 overleden, maar dit jaar dus 100 jaar. En dat is ook de aanleiding geweest dat wij, en wij zijn de kinderen, deze tentoonstelling hebben georganiseerd. En Beb heeft ook ruim 15 jaar in Naar de Vesting gewoond. En daar heeft ze het heel erg naar haar zin gehad. Daar heeft zij heerlijk gewoond. Dus wij vonden dat ook heel leuk om het op deze, in deze prachtige locatie, de MES, in Naar de Vesting te doen. En Beb heeft heel veel beelden gemaakt in haar leven, bronzen beelden. Ze heeft ook echt een beeldhouwopleiding gedaan. De Rijksacademie voor Beeldende Kunst in Amsterdam. Maar ze heeft ook een heel bijzonder leven gehad, de oorlog meegemaakt. En dat vonden wij als kinderen ook mooi om dat te laten zien. En dat is eigenlijk in deze ruimte. In deze ruimte met dan een paar beelden, Beatrix en daar is Kennedy. En vooral in deze ruimte haar levensverhaal. Is de theaterzaal en hier staan eigenlijk alle beelden nu tentoongesteld die we nog van haar hebben. En in 1973 ging ze met mij, haar dochter Bettina, ik was toen 13 jaar, naar het Circus Sarasani in Haarlem en daar werd ze echt gegrepen door het circus. Ze vond dat zo fantastisch. En toen dacht ze, ik ga beelden maken van het circus. Nou, ik denk dat ze in de loop van 40 jaar, zoiets is dat dan geweest, wel honderden circusbeelden heeft gemaakt. En die staan ook heel veel bij de circusartiesten zelf. En bij alle andere mensen die van het circus houden. En wij hebben dus ook nog beelden hier die we aan het publiek kunnen laten zien.